Een Friesian Herder? Ja, nou de Friesian Herder vind ik een hele mooie term hiervoor. Deze hond is toch een van de weinige honden die we nu uit die volksverhuizingstijd en die vroeg-middeleeuwse periode in Frisia, zeg maar, kennen. En we weten dus nu meer over de leefomstandigheden. Uit Verwerd is daar gevonden. Ja, en we hebben hier verderop Bijtskelichtje, de boomstamkistdame uit Hegebijnten. Die heeft een naam gekregen van het publiek, maar ik zou ook heel graag willen dat onze hond, die dus in die roerige periode rondliep, dat die een prachtige naam zou krijgen. Dat is dus het leuke als je archeologisch onderzoek gaat doen. Dan kom je dus meer te weten over hoe die hond in die tijd, hoe die eigenlijk geleefd heeft. Dus dan kijk je heel nauwkeurig naar het skelet. Nou, in een skelet daar zijn allerlei aanwijzingen dat deze hond een hele hoge ouderdom moet hebben bereikt. Als een hond tussen grofweg 10 en 15 jaar wordt en dat wordt dan begraven in zo'n terp. Ja, we waren er niet bij, maar dan denk je, zo'n hond was sowieso gewaardeerd op een of andere manier. Dat is natuurlijk een reden moet daarachter hebben gezeten. Net als we dat nu tegenwoordig ook nog hebben. Een hond is natuurlijk een gezinslid voor veel mensen.